Dit erg, bro. Ik praat daar weer Engels mee, bro. Man, hoor je? Wat, van wie praat Ze maakt me warm, wie Van zei? wie praat Oei, no maar situation, mos. Oh, arrivering. Ja. Zij weet, man, is aan mijn mensen, motie. Ja, dag, man. Ja, dag, mijn bro. Hoe Zwitser? Hoe Zwitser? Ja, man, ik heb altijd meningitis. Altijd meningitis, wat is ziekte, man. No. Oh, ik kooi aan. Alweer guys. Ik zie jou weer mee bro, wat me niet groet in mee bro. Ja, wave, man, ze kunnen. Koos kop over het drink, man. Wat is Mijn die motie is Ze is doos man. hoe kan ik zeggen? Te blij jong meisje brengt mij, bro. Aan mijn kamer, bro. Wanneer zult ze mij niet broers? Ah, bro, van mij. Ik is moeg mee, bro. Sorry, auntie. Maar die jong. Van liever Oosttijd ging niet. Hij blij met jongens. Ja, dag. Was kan niet als poepie als zij. Was kan niet als poepie als zij. Laat Nee. maar kapot zo. Zij gaat voor die mensen zie je, wat zij is zo. Ik zie mij siaaf rondom aan. Zij is een broer van Oost. No, never, my brother. Never. Wow. Die man, wow, hier. Go It's a out, say. serious situation, Go bro. out, say. Die man blij zijn motie, bro. Kijk hoe lekker je Zij, loopt. man. Kijk hoe leuk, Het say. is een bullet niet, weet je. Drink op van mijn motjes is doos Die man. Oost met je motie. Nooit. Nooit meer, bro. Hoeveel gaat hij bezig? Als je nog bezig? Ik heb het weer aan voor me. Nou, is alright. Trouwen, doen alles mee na.